overgenomen door een lok van de DB, meestal een type 103. Dit duurt ongeveer 10 minuten. De lange wachttijd is nog een overblijfsel uit de tijd van de douanecontrole. De enige trein die uit het zuiden komend niet in zijn geheel verder rijdt is de Berner Oberland, waarvan alleen de achterste wagons doorgaan naar Amsterdam. Een kleine 332 rangeerlok in vriendelijk roze, waarin de ondergaande zon prachtig reflecteert, schuifelt weg met de resterende wagons.